Friesland is de oranje dagen verloren in een winters wonderland. Ze leidt er al een pak sneeuw en op verskate plakken worden ijsbanen kleermaken. In Burgum binnen ze zelfs al iepen, al giet dat nog haast mis. Ja, we hebben een kwartier van 10 dan heel maar schijn. En we zullen de boeten en dan begint het wetter snijden. Dat er bij een webmachine naar boeten gaan, dan gaan we alsnog zorgen dat dat er ook weer aankomt. Want we zijn nog maar wel los. En al dat hudde werk smiet Joet een mooie ijsvlier op voor de baan van Burgum. Burgemeester Gebben opende de baan met een officieel eerste rondje. Ja, we hebben hier jarenlang Natal leeft en de ijsvereniging met name. We zitten hier in het Wetter- en Willenpark. Dat is een compensatiegebied van de Centrale As. De ijsbaan had jarenlang net hier bekend, omdat hier al rommel lag van het werk. En we hadden dit hier, eind verleden hier is de ijsbaan kleerrekken. En nou voordeel ijs, dus dat is geweldig. De leerlingen van basisschool op de Rijnbogen binnen Joet de Lokkigen die de ijs opmaaien. Volgens mij altijd naar de ijshalta. En ook heb ik gewoon in Burgum man. Hoe vind je het? Ik vind het echt leuk. In de ijshal is het heel stroef, maar hier kijk ik gewoon een gliedje. Het is veel leuker. Verderop in Wiedgaat binnen het juist de band die het volop mei werkje om de ijsbaan in het dorp kleer te krijgen. We zitten hier op de squallen en ze vregen dat wij groep 8 de ijsbaan willen vegen. Ja, wij hebben een aantal lachpianen erbij, dus die hopen we of we jong die online kennen en dan gaan we met man en macht on. Ja, het is heel leuk werk, want ja, het is onder squaltijd, dus geen probleem. Op de site van Omroep Friesland is een kaart te vinden van Friese ijsbaan met actuele informatie als ze wol of net hier binnen.